Museum Hert van Friesland wordt iepen met de jertijds rondom in grauwjerbere stoomfluit van het Halbertsma-fabriek. De schreeuwende en ondernemende familie speelt vanzelfs een grote rol in het nieuwe museum. Een museum dat helemaal bij de tijd bracht is met audiovisuele presentaties en touchscreens. Zo worden traditionele thema's passend bij grauw en omkrieten voor het licht gebracht. Wetter had een belangrijk plak in al zijn facetten. En zo binnen bijgelijks sportprijzen bij zielwedstrijden van jertijds en van Notenschen. Dit is de medaille van streekgenoot Marit Bouwmeester. Topstik is deze wimpel, een sportprijs uit 1821, dat net een tweede van is. Het is een skeerhout van zilver en de wimpel, dik 2 meter lang, is van zijde. Hij is won door een zekere Lyklus in 1821. Waar je dit won, dat maak je vergelijken met een zilveren keertsbal met keertsen of een gouden zwiepen bij het hinstrijden. Vanzelfs ik nije stikken. Dit is een ets van Its Wiersma uit 1928. De piepen staat erop van de fabriek, de Tjerkentoer, het wetter, de Haasmonen en de Pitmar. Dit weer het eerste wetterleidingsstation in Friesland? Ja, dat stier onder de WDI in grauw. Daar wordt oppervlaktewetter uit de WDI naar Ljouwer gebracht. Naar Ljouwerta? Naar Ljouwerta. Dat ging naar de wettertoer ons krans en dat had worden in 1924. Van Moonak en Elsnie in de skiertnis van de regio bekennen in Museum Hert van Friesland onderin het oude Riethoest in grauw.